laatste man. Ik zoek een meisje dat mee wil gaan vissen. Juffrouw, bent u... So we are now on our Nile cruise ship, the Spring One, and we are heading down the Nile. The ship has a shop, a souvenir shop, and we are on a 3-day cruise. En op gunstige voorwaarden leren. Trouwens, als u zich laat zien bij de sloot, springen de vissen verliefd in uw schoot. Meisje, ga je mee? Here's a view of the disco on board our Nile cruise ship. Al je zorg en je leed verdwijnt, waar het zonnetje heerlijk schijnt. Weet een schitterend plekje, daar zit de rij. And we head on to the sun deck, from which we can watch the Nile go by. You'll notice along the Nile that wherever we are, there's a strip of green and desert behind. This is because the Nile is the lifeblood of Egypt, and no matter where you go, you can see the endless desert behind the strip of green. This area is where most of the people in Egypt live. And you'll notice that the entire cruise is dotted with little Arab villages along the Nile. There are no real wild animals along this area. You'd have to go much further south into Africa to see them. So you won't see any crocodiles, etc., although they were here 4,000 or 5,000 years ago. Je kleine idiootje, Margotje, Margotje, uit Madurodam. Het is moeilijk bescheiden te blijven, wanneer je zo goed bent als ik. Here you can see the green section at the front and the desert hills in the background. Ik denk als ik kijk in de spiegel, daar staat een geweldige mens. Het is moeilijk bescheiden te blijven, voor een kerel met zoveel talent. Right now we are cruising downriver, as I had mentioned before. We're heading from Ambu to Edfu, where we will visit the Edfu temple. Everywhere on the Nile we noticed these small islands covered in grass, and in many areas cattle have been brought up by feluccas and have been placed on these little islands so that they can graze on the grass. Laat zijn eigen kind alleen. Je bouwt het liefst een muurtje om haar heen. Je wilt zo graag haar jeugd bewaren en haar veel verdriet besparen. Niemand laat zijn eigen kind alleen. Here's one of the Nile cruisers, cruise ships I should say, going upstream instead of downstream, going in the opposite direction. The area is very windy, and the wind hits the microphone, causing a rather rumbling sound. This is one of the reasons why we have decided to put music in the background of this section of the tape. Zonder jou, niets kan mij vinden bij mijn vrienden. Bij hen kan ik het niet meer vinden. Het liefste ben ik dicht bij jou. Ik ben zo eenzaam zonder jou.
me gauw vervelen. Als ik jou niet in mijn armen hou. Ik verscheurde je foto, ik heb je brieven verbrand. In mijn hart moet ik huilen, maar ik doe nonchalant. Ik verscheurde je foto, maar ik zie je nog steeds. Want ik weet dat ik je nooit meer vergeet. Ik verscheurde je foto, heb je brieven verbrand. In mijn hart moet ik huilen, maar ik doe nonchalant. Ik verscheurde je foto, maar ik zie je nog steeds. Want ik weet dat ik je nooit meer vergeet. Een beetje verliefd. Ik dacht, een beetje verliefd. Als ik wist wat jij toen dacht, had ik nooit op jou gewacht. Als een kind zat ik te dromen, een beetje